Hallo mensen van Mark's Spamzender. Vandaag ben ik een keer met een speciale aflevering van Bejeweled 3. Daar heb ik 4 afleveringen hiervan gemaakt van elke game mode. Dus laten we beginnen. We kunnen Classic, Zen, Lightning en Quest doen. Maar laten we eerst beginnen met Classic. Dit is een 3 op een rij spel. Oké, laten we beginnen. Misschien doen we van alles één af. Zo. 1 level. You made a flame gun by matching 4 games in a row. Matches for an explosion. Zoiets stond er. Dus als je hem dus gebruikt met een andere van 3 op een rij, dan krijg je een bom. You made a hypercube by matching 5 games in a row. Swap it to trigger. Dus daarmee kun je dus dit. Ik ga dus alles van één soort weg. Ja, ik weet dat ik goed ben. Hieronder kun je trouwens zien in de blauwe balk hoe ver het level ervoor staat. Moet ik nog even één keer dat ik kan laten zien? Ja, dat is dus die bom. Nu heb ik dus level klaar zoals je ziet. Moet je wel horen. Hier is level 2. Maar ja, we gaan niet alle levels doen. Terug naar hoofdmenu. Nou, Zen. Relax side with bridge mode. Dus gewoon lekker rustig dit. Je kunt dingen aan en uitschakelen. Ook hoe hard de muziek. Dus het is allemaal in Zen. Maar laten we dit even één leveltje doen. Dat was een bom die ik gemaakt heb. Excellent. Excellent. Oh, dat klinkt weer goed. Alweer een bom. Excellent. Ik weet niet waarom ik dit spel ook opneem, maar ik had gewoon niks beters te doen vandaag. En ik zag de spel heel te lang op de buurt staan. Dus ik denk, ik doe het maar. Van mij kost een spel 10 euro of zo. Niet eens. Maar nu heb ik een Zen level klaar. Dus gaan we terug naar het menu. Main menu. Lightning. Ik weet niet meer wat dat is. Oké, Messi time for een of die bonus. Oké, we zien wel hoe het moet. Vorige week had ik een heleboel van die dingen zijn. Gewoon 1 level. Zien we hoe ver we komen. Zo. Oh, dat is gewoon op tijd. Je hebt gewoon zoveel seconden de tijd en dat moet je dus doen. We hebben een bonus. You made a star cam by creating 2 inciting matches. Oké, gaan we proberen dat eens even uit te testen wat het nou precies is. Good. Awesome. Nou, awesome zo te horen dus. Maar ik moet meer secondes erbij zien te krijgen. Waar kan ik nog iets? Hint. Daar. Ik heb te weinig tijd. Plus 5 seconden. Oh, ik heb daar nog tijd bij. Oh, ik dacht geweten had. Iets minder gestrest. Nou, echt gestrest. Ook weer niet hoeven zeggen, maar... Tijd is op. Oh, dat is dat dus. Kijk eens zo'n lichtstreep. Om met ranken. Dat hebben we ook weer gehad. Ga door naar Quest. Oh, ze zien er allemaal meerdere dingen. Nou, we beginnen met butterflies. Ik weet niet wat dit precies is. Waar het op slaat.
Maar we zien het vanzelf. Ik denk als die vliegjes, die vlinders niet naar boven mogen komen, zo'n vermoeden heb ik. Gewoon van elke even één vlinder. Oh zo, die moet dus vrij spelen. Maar ja, weten we dat dus ook weer. We gaan naar de volgende, Gold Rush. Oh, dan moet ik die goudblokken verzamelen. Gewoon even heel snel door het spel heen spitten. Wat onver moeten doen, wat het onverspel is. Oh, dan ga ik me dus verzamelen. 1 van de 5, dat doen we wel even snel. Zo klaar. Dat is niet zo heel veel werk. Dacht ik. En quest completed. Quest completed. Dat is iets van pokeren was. Of ik weet het niet meer. Oh, je moet alles goud zien te krijgen. Voordat je goes, dan kun je al lang beginnen. Ik moet het best wel eens een keer repareren. Met een patch of zo. Dit spel tenminste kan worden gepatcht. Weet ik soms nog niet eens. Volgens mij niet. Hé, hey, ik heb een bonus. Hoppa, weer wat goud. Ik word rijk. Wat een rijke tata. Hoppa, nog een beetje goud erbij. Hoppa, een bommetje. Oeh, nog maar een paar. Nog maar twee. Zo is. Ja, dat zit er boven ook. Nog maar één. Nou, nog 30 seconden over. Dat is ook wel fijn als het wordt omgeroepen. Om extra nerveus te maken. Die gaan we wel halen, hè, jongens. Of en meisjes. Kun je als vrouwen kijken? Of alleen jongens kijken? Weet ik trouwens ook niet. Hoe ver ik weet, hebben we maar één vrouwelijke kijker. Hoe ver ik weet. Het kan zo nu al meer zijn geworden. Dat het geüpload. Time up. Nou, time up. Nou, dus alles is niet goud, hebben we dus niet gehaald. Wat is dit? Ik heb 120 stenen te zien, dus wegwerken met 20 moves. Oh, dat wordt geniaal. Als je wilt dat ik gaat verliezen, moet je me dit geven. Heb ik een spel ooit een keer gekocht van mijn moeder? Goed herinner. Want die is altijd fan van deze spellen. Ach ja, maar nu speel ik het. Maak het uit, nu kan ik jullie er blij mee maken. Hoop ik tenminste, maar ja. Kijk eens. Maar niet meteen zo. Quest completed. Zo, en weer eentje klaar. Is er een casino of zoiets? Timebomb. Balance, wat is dat dan precies? Go. Maar iets van rood en blauw. Dat was rood iets van vuur. En blauw iets van water. Weer blauw erbij. Dat was te veel blauw. Dat mag toch iets beter in balans. Quest completed. Oh. Maar doen we er nog één? Voor timebomb.
Laten we gewoon bommen onschadelijk maken. Per keer dat je een zetje doet, gaat er eentje af. Oeh, dat is een frame drop. Zo. Het spel heeft dus ook al last van frame drops. Het schrijft helemaal zo goed. Omdat het een goedkope engine zeker is. Zo'n goedkoop spel. Uh-oh. Not good. Explosion in the house at this moment. Of fast. Zo. Zo mag nu dat. Oh wacht, nu ga ik al 1000 Engels en Nederlands door elkaar heen halen. Dus op het moment dat ik blij geen Frans ken. Spreek. Meen je dit? Landt hier nog één? Ja, die moet ik even heel veel naar beneden werpen. Oké, okay, laat maar. Deze haal ik ook niet meer. Ik wil deze. Er is 3 voorwerpen opgegraven. Dat is voor mij niet heel makkelijk. Go, werd gezegd, goed alweer beginnen. Misschien deel 4 maar beter maken. Deel 1 en 2 zelf nog zo leuk. Misschien ga ik die nog opnemen. Misschien niet. Nog even afwachten. Boom. Munt 1. Oké, en nu? Deze ga ik... Boom, waarom niet meteen zo? En quest completed. Quest completed. Diamond mine? Ik zie steeds meer dingen. Ja, poker. Moet ik nog even uitleggen. Dat... Een heleboel mensen best wel lastig hoe dat precies moet. In dit spel moet ik het even uitleggen. Je moet heel goed kijken. Die kan ik zo doen. Maar dat gaat niet. Ja, dat kan wel. Dan krijg ik 1 keer ster. 2 keer ster. Maar dan moet ik nog een derde keer ster zien bij te krijgen. Maar dat kan niet. Dus moet ik 2 keer rood proberen. Nu heb ik 2 pair. Dat is 150 punten. Ja, nu kan ik bijvoorbeeld hint indrukken. Of alleen maar die doen. 2 pair. Maar die levert extra punten op omdat je bonus mee gehaald hebt. 350 punten. Deze levert nog meer punten op. Dus heel goed nadenken hoor. Even toch nog zo doen. Oh, dat is oranje. Oh, ik wil ook nog iets anders horen. Blind, dom, kleurenblind. Hop. Hop, er zijn allemaal bonuspunten. Kijk, dit is rood en paars. Nou, nu moet ik het wel goed zeggen. Hoppa. Kijk, nu heb ik wit en blauw. Dan een keer zo. Ik heb 500 punten erbij. En ik heb nog 6 kaarten, 6 potjes over. Zo. Het is een hele opruiming. Nu dat ik view house kan. Nee. Tree of a kind. Ja, house, ik kan nog view house halen. 4 of a kid. Oh. Uitgepunt erbij. Naar 3000.
Gaan we het nog halen? Ja of nee? Ik denk het dan niet meer. Maar nu gaat het heel lastig worden. Spectrum. Kan ook. Wow, ben ik weer goed bezig. Twee pakket. 200 punten erbij. Maar nu moet ik nog 900 punten halen. Dat betekent dat ik dus één keer View House moet halen met three of Kind. Nou, er is nog extra punten erbij. Er zijn nog meer extra punten erbij. Ja, nu al 3 of Kind. Of View House erbij halen of 4 of a Kind. Dat zou zeker zo kunnen, maar... Nee. 3 of a kind. 350 punten erbij. Misschien wat ga ik nu het beste doen. Die. En die. Nu weer een bonus erbij. Best even zo doen. Die zo. De 2 of pair. Wieso? Nog meer bonuspunten. Kijk, nog 250 punten. Dus dat is minimaal View House. Hoppa. Hij begint te komen. De spanning begint te stijgen. Ga ik het halen of ga ik het niet halen? 2 pair. En nu moet ik minimaal een setje van 4 zien te krijgen. Of een groene of een witte. Dat ga ik nu allemaal niet halen. Gaan gokken. Precies 3000. Quest completed. Meteen de prijs gewonnen. Het is een mooi moment om deze speciale aflevering af te sluiten. Met mine. Oh, hier moet je zoveel mogelijk mines. Ja, ik kan nog een heleboel bonus levels vrij spelen, maar dat ga ik allemaal niet doen. Daar heb ik nog zoveel zin in. Laat ik zo zeggen, bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Doei!